Beste kijkers, gevraagd natuurlijk even over verstaan in Cambriels. En waarom zijn we naar Cambriels gegaan? We zijn op zoek naar één van de oudste beroepen van de wereld. En dan vraag je natuurlijk weer af wat dat zal zijn. Nou, we spreken over vissers. En als je over vissen hebt, dan moet ze eigenlijk in Cambriels zijn. En dan tref ik de collega van mij, waar ik met gaan koken. De netten van die vissers die werden gedrukt. Ja, die werden één voor één werden die zeg maar goed ingehaald, opgehaald, gedroogd, gemaakt, gerepareerd. En die zussen achter ze nog liggen. Dat is van vandaag, die leggen ze dan uit. En dat die ook helemaal terug zijn en gebroken kunnen werden weer voor de vangst van vanavond. Dus we gaan nu even een visje kopen. Dat is de bedoeling. Dat we een echte vis gaan kopen, vers. En als we het opzitten, zijn de beste weg. Dus dan moeten we. We moeten heel snel zien, want we gaan een vis kunnen halen wat nog leeft. Ik ruik ze al, jongens, de geur van vis kumbers tegemoet. Fons, kom, laten snel lopen, dat ze ons niet verkopen. Laten we dat vooral eens even doen. Fons, doe als eigenlijk als kenner van eters waar heel zoveel van vis. Ja, de best wel eens bij mij op kantoor geweest. Ik heb zelfs een tropisch aquarium. En in geval van nood zou ik daar zelfs uit kunnen plukken. Maar ik zocht niet zo'n vissersboot, die dat klopt, maar dat is ook niet de garnalen, die worden verborgen. Maar ja, vissen vind ik een van de lekkerste dingen die ze kunnen bedenken. Maar de ruiks gewoon hoe je de verse vis. Dat is puur vers, dat is het mooiste wat ze kunnen hebben. Zeelucht en dan wie de vis. Kijk eens hier, daar komen de jongens aan. Hier zien jongens staan, ze hebben de vangst van de dag. Hè. Nou, hier zit calamari in zijn energie. Hè. Dat zijn de inktvisjes natuurlijk. Fons, dus de mensen overal handelen. Hè. Dat moeten we dadelijk ook gaan doen. Hè. Maar we moeten een goede vis vinden. De Roda Bayo of zoiets dergelijks. Echt de fijne om op het grillje te leggen. Wie heet dat? De Roda Bayo, dat is gewoon een prachtige witvis. Dat je geweldig goed kunt schrillen. En ook waanzinnig fijn van smaak is. Een beetje olie erop, knoflook, zeezout, perfect. Gewoon pijlstaart, inktvis. Maar geen grote vis wat ik moet hebben eigenlijk. Dus we moeten echt gewoon zoeken. Jammer van die netten is dat ze ook echt alles met vissen. Moet je kijken hoe groot die sleepnetten zijn. Hè? En die werden dan door zo'n hele zware boot over de bodem van de zee meegetrokken. En dat is wel jammer. Zo is in feite veel meer met leen moeten vissen of zoiets, of een kleine fuikje. Dat doen ze ook wel, maar hier in de Middellandse Zee. Maar in die grote zee, de Atlantische Oceaan, hebben ze zelfs netten van meer dan 400 meter. En daar maken ze echt alles met kapot. Ja, je kan dus even kijken, hier met het assortiment hier. Hier zijn ze al een beetje gesorteerd. Dan zie je dus ook weer dat ze toch weer niet al te grote vissen meer vangen. Vroeger hadden ze altijd bij zo'n vangst ook wel vissen van 1,5 meter of zo, maar dat zie je niet meer. En we moeten zo'n vis hebben, want dan moeten we gaan opeten, dan moeten we grillen. Dekking pas alleen maar goed. We gaan op zoek. Zo'n joekel. Die mevrouw die geeft nu het goede voorbeeld. Hè. Die is nu met het lijntje bezig. Meneer dat pakt het met het schubnetje. En vanavond hebben die lekker gaan te eten. Die vangen iedere dag vangen ze een kostje. Dat is nu eens leuk. Nou, ik wil dat dat bij ons ook ging. Dan hoefde van verder niks meer te doen. Voor ons een lijntje, goed en klaar. Granaatjes voor ons. Ja, dat zijn granalen inderdaad. En, zie je, heel mooi. Dat zijn platte. Die zijn goud te droog. Die moesten in feite heel even op de grill leggen. Heel even. Heel even grillen en dan kunnen ze zo arbeiden. Dat is wel gezellig. Dat is een octopus. Hè? Een octopus, ja. Dat is tegenwoordig erg mooi. Maak je eigenlijk vacuüm. Is het makkelijkste. Hè? 70 graden. Vacuüm, 1,5 uur 70 graden, perfect. Dit is de ijsfabriek. Men is verplicht om vis direct op ijs te leggen, zo'n vangst. Direct werd het ingevroren. Dat is verplicht, Europese verplichting. In de pesje muy grande. Ah. No, pues. No, vero, muy grande.
Okay. Vonden ze het weer de moeilijke zaak, jong? We moeten het niet te snel opgeven. Nee, geef ook niet op. Niks mooi grande. Mooi grande wil zeggen een hele grote vis. Hoi, volgens mij zien er hier wel mooi grande beurt, maar zien geen mooi grande visje. Ja, teleurstellend. Hè? Maar luister, we zijn niet voor één gat te vangen. Hè? Dan gaan we naar de markt of dan gaan we naar de groothandel en dan gaan we straks een hele grote halen. Maar het was zo leuk geweest om hier nu een echte vers uit het water direct gewoon te kunnen koken. Dat is echt lekker. Alles sprot. Of je het... Ja, dat ligt op spot. Ja. Sommige van die. Die makreeltjes is lekker. Rauw. Oh, dat zie ik toch niet zitten voor ons. Ja, dat is heerlijk. Je kunt ze echt goed rauw eten. Het sorteren is eigenlijk het meeste werk als ik het zo bekijk. Ja, dat is best veel werk. En dat moet ook secuur gebeuren en je moet ook goed kijken naar die vissen. Want er zijn ook lekker zieke vissen bij. Hè? En ja, dat wil ze natuurlijk niet hebben, dat die in die verkoop komen te zitten. Maar dus is eigenlijk op een gegeven moment dat er toch heel weinig grote vissen werden gevangen. Of vangen deze niet op grote? Die vangen wel op grote. En dat moeten ze sowieso als bivangst kunnen hebben. Maar ja, het wordt er toch steeds minder. Ja, dus hier werden tonnen vis gevangen wat ik zie. Ja. Maar niet die wat veer zoeken. Nee, niet wat weer zoeken. We moeten opnieuw in de aanval. Fons is op zoek nog altijd naar vis. Ik ben hier bij de vissers gaan zitten. Ik heb hier een heel rustig plaatsje opgezocht. Heel wiet, achteraan ergens. Ik zie dat achter mij, ik heb al 2 hengels uitgegooid. Ik ga mezelf in een grote vis vangen, want Fons kan me er veel meer vertellen. Ik ga duidelijk eens kijken dat ik het vuurtje kan stoken, want ik weet heel zeker dat ik zo beet heb. Steek hem beter wel vis. Ik heb hem, Fons! Fonske! Fons! Ik heb hem! Fons! Fons! Kijk, dat is een vis. Och, Dat Fonsje! is een vis. Pak hem! Kijk, Oh, daar. oh, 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 oh. Dat denk je wat weg. Oh, oh, kijk eens, Daar kijk gewoon op de eens, boot kijk liggen. eens, kijk eens, kijk eens. Wat een visje zeg! Oh, oh, oh. Dat is net. Dat is iets van een zeeduiveltje of zo, hè? Dat is een zeeduiveltje ongeveer. Hè? Ongeveer, hè? Wacht even, dan moet ik helemaal op. Oh, Oh, hier, stuk op de barbecue leggen. dik op bakken. Oké, prachtig. Gewoon eens even kijken of er het vuur er wel aan krijgen, want ik heb er niet twijfels over, hoor. Fons, gaat het vuur aan, jong? Uiteindelijk heb je het goed. We zijn allemaal warmbloeden van nature. En zelfs de Germanen die maakten vroeger vuur zonder lucifers. Maar toen was ook een aansteker en toen ze aansteker bieden. Dat zie je, door dat met een moderne truc. Die hadden dat zonder. Die worden knapper dan weer. Nou. Die zit die zorgen er ook, joh. Het beurt wie een hel, Fons. Oh, alles komt goed. Eventjes geduld. Eventjes geduld. Dat moet zo hebben in de jungle, hè? Midden in de jungle. Ja, je juist toch in de winkel liggen, hè. Bedoel ik. En vuurgeboeten, daar zijn ze in Spanje helemaal niet blij met. Daarom zijn we eigenlijk naar binnen toe gekomen hier in de keuken van het hotel waar we verblijven, het familiehotel. Helemaal top, gewoon geweldig. Maar je ziet het, Fons is al hier een stuk op weg. We gaan ons visje lekker 20 minuten laten smoren in de grill met boven en onderhitte. Dan komt het helemaal goed, Fons. Dat ziet er geweldig goed, hè? En ik vind dat ze de vis, wie ze dat mogen het water gehoord hebben, met zo'n kracht en geweld, wie ze dat gedaan hebben. Bijzonder. En dat moet ook in die smaak terug te vinden zijn. De vis, hij is zeg maar in één keer gepakt. Hij heeft geen schrikhormonen in zich. Dat is natuurlijk hartstikke goed van smaak. Ja, Veren Zedelgermanen weten precies wie dat moet. Vissen vangen met blote heng. Want allemaal dat krij, dat heeft allemaal geen zin. En supervers, hè? Supervers. Moet er niet het zout op? Dat doe ik dadelijk, na afloop. Hek het af in, jongens. Hupsakee. Hupsakee. Toppie. Fons, wat drinken van de bier? Agua. En we gaan natuurlijk dadelijk, we zijn in Spanje. En hier in de Galicia hebben ze natuurlijk cider. En bij vis heb je het warme weer. Het is niks lekkerder dan cider. Dus gewoon cider te drinken. Voorlopig is het water. Gaan we eerst even wachten op het visje.
Het is bijna zoiets, hè. We gaan het versje eruit halen, jongen. We gaan een limoncello maken, hè. Nee, we gaan de citroentjes gewoon zachtjes erbij leggen. We hoeven niet met te koken, allemaal niet nodig. We doen er lekker zout op, lekker meereszout, sal de maar. Sal de meer. En dan de maar, zeggen ze hier. De maar. Sal de maar. Ah, lekker. En dan, ai, moet je Kijk, eens de gewoon zalf van de zee. Ja. In Spanje moet ze ook olé zeggen. Doe eens kijken of de olé. Olé. Ah. Oh, ik zal even gas geven. Even gas, dan komt er hier. Tada, tada. Tada, tada. Ik is toch. In de tussentijd heeft er de hele jas uit Fons. Ja, dat kan ook. Dat is ook helemaal de bedoeling. Je lag nog steeds, hè, Fons en visken, hè, Ja, joh. maar eens kijken hier. Ja. Het bedoelt dat het ziet er toch een beetje goed, zie je? Ach, wat een. Och, wat ben ik zo blij dat hij me niet gebeten heeft, hè, kooiboy, hè. Ja, dat is een goed. Oh, Goeie techniek, hè? jongen, dat is nog Goeie een techniek. knaap, hè. Ja. We zullen hem eens even metnemen door de boete dadelijk. Ja. Ja, de bordjes heb ik en de brood ook. Zo. Dat heb ze heel duur soorten in, hè, Fons en dat zout, hè. Ja, dat zal. Ik ben niet goed in staat om dat te onderscheiden. Behalve het Jozo zo, dat neus. Jo, zo zout. Hoe komt dat er vanaf? Jodium, hè? Jodium houdt het zo. Oké. Nou, eens even kijken wat eruit. Hij is stop. Zie je? Hij is stop. Moet even het kopje ervan afhouden. Ai. Hola. Ah, chef. Is goed, hè? Yes. Bueno. Hoppatee. Dat is een zeeduiveltje, dat is een stevige vis. Hè. Ja, dus ik heb wel eens vaker gegeten. Het is een vriestevige vis, ja. Ja. Maar dat maakt hem juist wel lekker, hè. Ja. Niet te droog geworden. Fantastisch. Niet te zin. Helemaal goed. Kijk, dan zullen we dit stukje even hier neerleggen. Zo. Die doen zich een botter bij de vis, maar olifants, hè. Ja. Nou, dan moest je eens proeven wie dat smaakt. Ja, ik ben benieuwd. We doen hier nog een beetje van de citroen erin, inmiddels een beetje lauw geworden is. En gaat olie. Zo. Tom, ik geef dicht even. Terug. Het is net een beurtje. Dat is toch echt Spaans. Subliem. Perfect. Zeeduif op het broodje. En dat hadden die vissers gisteren niet gevangen, dat denk ik. Hè? Dicht wel. Dus je kent eigenlijk het ene oudste beroep. Kent zich hier in Spanje komen oefenen. Ik denk dat ze een van de beste vissers zijn. Ik heb nooit niets anders geleerd, of zegt ze zo. Dan moet het er nog eens even bij laten. Want anders gewoon weer te ver misschien. Nou, ik ken er niet anders voor. Nee? Dat is met de Henk. Ja, maar toch niet met brood erbij. Ja, dit smaakt me wel. Het enige wat ontbreekt is nog altijd wat om ik beloof te zeggen. Dan gaan we dadelijk eens even pakken. Beste kijkers, wil je dadelijk ook een keer gaat koken, gaat klaarmaken op een gaal water en je zegt zo. Jong, dat gaat niet doen samen met koken met Tom. Ik kom hier nog toe. Ik ga waar je hier wilt gaan. Het hoeft niet per se in Spanje te zijn. Ik zal zeggen, en de volgende keer bij koken met Tom zit Geer erbij. Oh. Bueno. Oké. Muchas gracias. Dat is even proberen. Dat is er ook alleen nog aan. Is het zeker? Olé. Wat is het? Vertel. Zeeduivel. Zeeduif. Zie je helemaal toch of niet? Nee, de duivel niet. Oh, zie je duivelig. Soms het zijn engeltjes die doen, dat zijn andere dingen. Dankjewel. Oh, dat is wel lekker met die. Super vers. Nee, ik ga niet meer. Super vers. Net uit de zee. Nee, dankjewel. Wat? Uit de zee, vers uit de zee. Dankjewel. En dan maar ja, kindje. Vers uit de zee. Stop even in. Stop. Zeeduiveltje.
Dankjewel, jongen. Proost, hè. Kijk uit, jongen. Voordat je het weet. Beersie. Dankjewel. Alsjeblieft. Waar is de, op de site dan naartoe? Annie. Vers uit de zee. Zelf gevangen. Ton heeft hem gevangen. Ton hebben we gevangen. Dankjewel. Ton heeft hem gevangen. Ik ben je weer om, hè? Waarschijnlijk wel. Maar we hadden helemaal gaan te vertellen toen. Moet recht rijden, dat is zo ver als zwemmen. Ja, vind dat. Hij is fantastisch. Zet even 2 meter. Deze zat ik buur, want ik moet een beetje nog weg. Dus ik heb er nog 1 te winnen. Nee, dat is goed. Oh, dat is niks. Dus